25 jaar. Toen ik vertrokken ben was ik 23, ik ga even denken. Ik ben in januari vertrokken, dus het is nog heel koud, heel veel sneeuw. Dus ik ben naar de hogeschool geweest vorig jaar. Ik ben daar dan mee gestopt. En dan had ik besloten van iets te gaan doen dat mij interesseert. Dus iets in het buitenland, ook iets met talen. Ik doe heel graag talen. En dan ben ik begonnen met een avondcursus Frans, om mij voor te bereiden. En dan had ik zoiets van, ik wil eigenlijk naar een Frans sprekend land gaan, om daar echt Frans te leren. Want als ik dat via een school doe, dat gaat mij niet lukken. Dus na die voorbereidingscursus ben ik dan in januari vertrokken naar Frankrijk voor mijn Frans bij te schalen. Dat het eigenlijk op dat moment het enigste was dat ik in Frankrijk kon doen. Er zijn ook wel bedrijfsstages en schoolprogramma's en al die andere dingen, maar dat was ook allemaal dat was in het thema van naar school gaan en dat wilde ik niet. Ik wilde iets anders doen dat niets met school te maken had, dat ik toch de taal kon leren en het leek me ook wel leuk om op een boerderij, dat is weer iets helemaal anders. Ik ben hier van Antwerpen, dus dat is in de stad. En daar zat ik dan op het platteland in de bergen met de dieren, dus dat vond ik wel een leuke combinatie. Heel goed eigenlijk. Ik ben iemand die zich heel snel aanpast, dus ik voel me er eigenlijk direct thuis. Ook heel vriendelijke mensen. Dat klikte eigenlijk heel goed. In het begin was het een beetje saai, omdat er was nog niet zoveel werk. Die mensen hadden gedacht van we laten ze vroeger komen, dan kan ze zich aanpassen en ons leren kennen. Maar bij mij was het eigenlijk na een paar dagen dat ik al zoiets van ja, ik voel me hier goed, ik weet hoe dat het hier werkt, ik ken de omgeving, ik ken de mensen, van laat me nu maar werken. Maar het was een heel goed ontvangst en ik keek er naar uit. Even denken. Wat voor mij moeilijk was, ik ben vegetariër, ik ben een heel grote dierenvriend. En die mensen zien dat anders, voor hen zijn dieren iets waarmee ze geld verdienen. Huisdieren, dat hebben ze niet, ze hebben honden en katten, maar dat is de bescherming van de boerderij, dat is ook om te werken. En dat was soms wel moeilijk, van als ik zag hoe dat zij met hun dieren omging, dan moest ik soms wel even op mijn tanden bijten of eigenlijk dat negeren, daar had ik het wel moeilijk mee. Om zo echt te zeggen, dat heb ik overwonnen. Mijn angst eigenlijk om Frans te spreken. Want voor ik vertrok was dat echt heel slecht. Ik kon er niet veel van, ik kon een paar woordjes, maar ik kon mij ook niet uitdrukken, ik kon niet communiceren in het Frans. En ik had ook schrik om Frans te spreken, omdat ik wist van het is zo slecht. En in het begin was het daar heel moeilijk. Ik met mijn woordenboekje elk woordje opzoeken en ik kon me heel vaak ook niet uitdrukken. En daar heb ik wel geleerd van het gewoon te zeggen, ook al is het verkeerd, ook al lach je ze uit, proberen en gewoon het beste doen. En op die manier leer je wel bij. De omgeving eigenlijk. Dus in de bergen, in zo'n heel klein dorpje, platteland, heel mooi uitzicht. Ja, toch wel, dat is helemaal anders dan de stad hier. Dat toch wel, het leven daar. Ja, je moet er sowieso voor openstaan dat je iets nieuws gaat doen, dat het anders gaat zijn. Je mag niet verwachten dat je in een bekende situatie, in een vertrouwde situatie gaat komen, want het is sowieso een ander land, sowieso een andere cultuur, ook al is Frankrijk niet ver, het is toch anders. Boerderijen zijn meestal toch op het platteland, dat is sowieso ook al een beetje anders. In mijn situatie was het een heel groot verschil. Die mensen waren eigenlijk, om het zo te zeggen, heel simpel vergeleken met de mensen hier. Dus je moet er wel voor openstaan dat het anders gaat zijn. En je moet je leren aanpassen. En voor de rest, als je iets wilt bijleren, denk ik dat dat de beste manier is. Niet alleen voor de taal, maar ook gewoon omgaan met andere mensen, omgaan met een andere cultuur.
Iemand die eigenlijk wel een beetje avontuurlijk is of iemand die graag naar buiten wilt gaan, die toch nog niet te ver weg wilt gaan, denk ik dat dat perfect is, want Frankrijk is niet zo ver weg. Het is ook niet zo een lang programma, dus eigenlijk tegen de tijd dat je misschien heimwee krijgt, of dat je zegt van het is toch niets voor mij, ga je al terug naar huis. Dus ik denk dat dat misschien wel een goede start is naar iets groters. J'ai appris beaucoup, pas seulement la langue, mais aussi parce que, comme j'avais déjà dit, la culture, les gens c'est très différent. Et j'ai appris beaucoup parce que ici, souvent, les gens, la vie ici, dans la ville, c'est très vite. Parfois, ça peut être compliqué. Et là-bas, c'était tout simple, pas de problème, pas de stress. C'était très relax et j'aimerais ça beaucoup. Et aussi parce que c'était la campagne, c'était tout différent. Ici, quand je m'ennuie, je regarde la télé ou l'ordinateur. Et là-bas, je vais promener ou je vais jouer avec les animaux. La vie c'était très différente et moi j'ai appris beaucoup. C'était une bonne expérience. J'ai un peu grandi et c'était pas toujours facile, mais maintenant je sais, je peux faire ça, donc je peux faire ça des autres choses qui sont. Si j'ai des problèmes, je peux dire ah mais j'ai fait ça en France, c'était plus dur que le problème ici, donc je peux faire ça aussi. Et... des choses comme ça.